Een grote politiemacht bij de intocht van Sinterklaas in Zuisterveen. Dimitri Knobbe, een activist uit Greens, die een protest aankondigde in Zwarte Piet. Er kwamen 2 demonstranten naar het dorp. Ik wie er een tjenactie van Zwarte Piet leervaders. Ja, we zijn van mening, hier in het noorden willen we gewoon Zwarte Pieten willen we gewoon handhaven. En het is puur ludiek. We willen geen ongeregeldheden, dat willen we ook voorkomen. Daar zijn we ook op alert, mocht het gebeuren, dat we dat gelijk ook de kop indrukken. Speciaal hiervoor naartoe gekomen? Ja, en van de demonstratie nog niks van? Nee, veel politie, voor de rest niet. Ja, ik ben blij dat ze er nog binnen, ja. Ja, daarom ben we hier, toch? Met de Zwarte Pieten. Lang wie het rustig, maar na de intocht waren 2 demonstranten achtervolgen door beziekers vanwege de tekst Zwarte Piet is racisme. De politie had ingrepen.